We hebben heel snel geprobeerd naar de auto te komen, dus de regen getrotseerd. Waarschijnlijk kun je het wel zien. Niet zo heel erg natuurlijk, want de temperatuur is gewoon hartstikke lekker. Koud krijg je er niet van. Nee, tenzij je de airco nu heel hard zet. Ja. Dus die moeten we ietsjes minder hard zetten. Wij gaan op naar onze volgende bestemming. Dat is K-Poppin. De K-Poppin winkel, waar Sanne heel graag wil kijken. Ja. En de straat is de John Young Parkway. Dus daar gaan we nu naartoe. We moeten hier de bocht nog om. En dan zijn we bij het winkeltje waar Sanne zo graag heen wil. We komen net uit een vrij slecht gedeelte van Orlando. Of slecht, mindere gedeelte van Orlando, laat ik het zo zeggen. En... Ja, minder, wat is minder? Ik bedoel, het gebied waar wij rijden onder Orlando, echt ten zuiden van Orlando, is gewoon alles is mooi en alles is ideaal. En het gras is super gemaaid en de huizen zijn allemaal mooi en de winkelcentra zijn mooi. En ja, dit is toch een gebied... Niet iedereen heeft natuurlijk genoeg geld om woningen van 2 ton in dollars te betalen. Zoals in het gebied waar wij zitten. Hoewel daar ook wel van die mobile homes staan. En die zijn ook best wel mooi. Zoals wij gezien hebben. Ook dicht bij onze eigen community of eigen wijk zit ook zo'n... Dat ziet er wel goed uit. En ja, hier wordt het weer wat beter. Maar echt aan de rand van downtown Orlando, dus centrum Orlando, ja, zie je gewoon dat het anders is dan wij... veelal gezien hebben. Dat is een beetje het verschil. Het hoeft niet per se niet goed te zijn, maar je ziet gewoon veel mensen over straat lopen die helemaal in zichzelf zijn en die dansjes doen op straat of die aan het schelden zijn op straat of die zonder dat er iemand bij loopt. Of ja, je ziet toch ook wel waarschijnlijk wel drugsgebruik. Je ziet mensen zonder gebit. Er zijn maar een paar kleine voorbeeldjes en dat is triest genoeg natuurlijk, maar ja, nogmaals. Het is natuurlijk niet zo dat in het gebied waar wij zitten, dat dat nou het volledige Florida of het volledige Orlando is. Is het hier links, Sanne? Ja. Oké. Okay. Nee. Nou, Sanne, heb je er zin aan? Ja. Ik ben heel benieuwd. Ik verwacht een heel kitscherig winkeltje met, ja. Met hoe noem je dat? Met dagbladen en met LP's en met het t-shirts en noem maar op. Je moet er boven staan. De winkel blijkt net 2 dagen geleden. Ja, ik zie het. Ja. Ik zie het hoor. Zie je het ook? K-Poppin USA. Ik zie het. Nou. Nou, hartstikke mooi. Dan gaan we verder nu naar onze volgende locatie. We hebben hem gezien. Oh, toch niet al die posters allemaal aan de muur daar, hè? Ja. Oké. Okay. Ja. We gaan het zien. Ik ben benieuwd. Dit is dus iets waar Sanne helemaal hyper van wordt. De K-Popping winkel in Orlando. Als ik Sanne hier zie staan, enthousiast naar die etalage aan het kijken, dan zijn we volgens mij goed. Dat is dus wat Sanne leuk vindt, BTS. BTS. En hier allemaal van die animated. Exo. Wat is dit allemaal? Het is een album. Om niet zo dicht bij de counter komen, want ik zag dat je hier helemaal niet mag filmen. Maar ik doe het toch stiekem, want ik heb het niet gezien op de deur. Allemaal poppetjes en allemaal dingetjes. Allemaal bekers. Het is allemaal een beetje dat animated spul, zie ik. Een beetje van die Koreaanse tekenfilms, zo te zien. T-shirts.
Nou, dat boven kunnen zomaar Sanders Helder zijn, maar kan ook zomaar een andere groep zijn. Ik weet het niet. Maar dit? Is dit BTS? Nou oh ja, zo'n trui, dat had ik hier, iemand een keer bij ons in de stad aan, of niet? Zoiets, ja. Draai eens om. Love Yourself Tour, dat weet ik ook nog. Kussens. Spelletjes. Hier ook nog met t-shirts. T-shirts. Allemaal van de K-pop. Truien. Zien. Ja, allemaal foto's. Ja, dat is volgens mij Sanne's favoriet. Jimin. Of is dat allemaal dezelfde hier? Of is dat iedereen's favoriet? Nee, dit is allemaal van Sanne. En dit zijn andere? Ja, er staat een naam eronder. Maar ze hebben allemaal hetzelfde uiterlijk, hè? Ja. Grappig. Dit is Sanne's gebeuren. Oh ja, staat er wel op BTS. Dit is helemaal BTS, kijk maar bij. Mini BTS posters. Nou ja, €2,99. Wel aardig geprijsd. Heb je wat gevonden? Ik heb hier. Die is ook mooi, van Love Yourself. Nou, Sanne heeft haar winkel gevonden hoor, ik zie het al. Die glundert en die vindt het mooi en... Kijk, dit is echt heel foto's. Mooi. Oh nee hè. Is dit allemaal één en dezelfde... Is dit één en dezelfde... Dit is dit. Dat met dit is allemaal dezelfde persoon. Dit zijn andere personen. Ja. En dat is Jimin. En Jungkook. Jungkook? Nou ja, Jungkook. We zien allemaal. Is het allemaal Koreaans wat hier ligt? Kijk het. Koreaanse KitKat. Nootjes. En hij houdt ons continu in de gaten, in de hoek. Alles en nog wat. Noodles, nou, daar zijn het ook al vaker over gehad. Cookies en cream. Lijkt me ook echt iets van hier. Wat heb jij hier? Postcards. Is dit nou allemaal? Ja, ik zie het al. Ja. Is allemaal Sanne's groep. Nou, ik zie dat ze in ieder geval wel erg veel vertegenwoordigd zijn. Stickers, sets. Hoewel je hier ook wel een meisjesgroep hebt. Misschien is dat wat voor jou, Kevin. Dames BTS. Okay. Why not? Ja, allemaal van die poppetjes. En sorry als ik het helemaal verkeerd zeg. Want ik heb hier helemaal geen verstand van. Maar ik probeer gewoon een paar leuke opnames te maken. Dus nogmaals, excuses als ik het allemaal verkeerd zeg. Het is goed bedoeld. Pikachu. Of is dat geen Pikachu? Zo. Ja? Ja, dit is helemaal Pokémon. Denk ik. Pokémon? Ja, een beetje. Dit zijn ook allemaal van die typisch... Ja, Aziatische of Koreaanse... poppetjes. Ja. Oh ja hoor. Face mask.
Heb je hier iets interessants gevonden? Ja, ik vind deze. Zo eentje vind ik wel mooi. Nou, van boven je bed? Daar heb ik al foto's aan. Maar misschien nog en die trui, heb je die nou bij ons helemaal niet? Alleen maar hier? Ja, je kunt die ook online kopen. Maar dat kost net zoveel geld. Oké, ja, of bij een concert ja, waarschijnlijk. Kunt, je kunt ze ook natuurlijk bij AliExpress kopen, maar dan zijn ze niet zo goede kwaliteit. Oké. Ja. Alleen ik zat te twijfelen over een, ook nog wel zwart. Ja, zwart is zo zwart, denk ik dan. Ja, ik vind dit juist mooi, een beetje met het donkerblauw. Ja, daar was ik net ook aan het kijken, naar die kussens allemaal. Ik kan die nou echt niet uit elkaar houden, hè? Nee, maar dat is toch ook niet zo heel gek voor ons? Nee. Om nou wakker te worden. Naast. Ja, het is voor z'n anders, dat snap ik wel. Zie ik allerlei action figures, denk ik. Natuurlijk voor ons helemaal niet bekend, maar waarschijnlijk daar heel populair. Zit hier geen BTS tussen? Nee. Oké. Ik zou toch zeggen dat ik die net op de foto heb gezien. Maar het zal aan mij liggen. Die ook, ja. Dit is de favoriet van James, een vriend van mij. Dit is de favoriet van Louise, ook een vriend van mij. En dit is mijn favoriet. En dat is dezelfde als die? Nee. Oh. Oh nee, dat is deze, hè? Die. Dit? Tot hier. Dit is toch die, dat is jouw favoriet? Nee, dit is allemaal iemand anders. Hier liggen wel allemaal posters, of is dat allemaal van dat? Dat is van een anime. Anime, oké. Okay. En wat hierboven zit, is ook niet goed? Of, nee, dat is niet wat? Dat is EXO. Ach, wat zit daar van eenzame jongetje alleen. Nou, tevreden? Ja. Wat vond je van de winkel? Er zat er best wel veel, vond ik. Ook een beetje de artikelen waarvan je gehoord had. Ik had niet echt wat in gedachten of zo dat ik kon halen. Ja, je hebt vast ergens stiekem op gehoopt. Ja, nee, eigenlijk. Ik denk een trui. Ja, oké, okay, trui was wel. Zou ik wel altijd al willen. Ik wou ook wel altijd al. Want ik had die ook al een keer iemand anders zien dragen. En toen dacht ik ook wel, van, die wil ik graag. Die vind ik wel mooi. En nu heb ik het dus. En een paar foto's erbij. Die kunnen weer boven je bed. Ja. Nou, het was best een leuk winkeltje. Wel een beetje wat ik me erbij voor had gesteld. Nou, ik kan me voorstellen dat als je dat heel leuk vindt, dat je hier best wel even kunt vermaken. Ietsjes meer op de hoogte wat Sanne nou allemaal leuk vindt.